Op 1 januari speelt het lettere slachtoffer Henk Kolthof aan bij het huis van de dierder onder Curaçao stritten. De man is gejild. Bij de vechtpartij helpt de louter een mes uit zijn boezem en stekt daar. Een feit als dit schokt de rechtsorde ernstig en veroorzaakt zowel in de directe omgeving van het slachtoffer als daarbuiten gevoelens van angst en onveiligheid. Dit geldt in dit geval te meer omdat de doodslag midden op de dag heeft plaatsgevonden aan de openbare weg. De dierder zei dat hij net oors koer om het lettere slachtoffer van het lief te horen. Hij beroept hem daarbij op neetwaar. De rechtbank gaat er net in mee. Verdachte heeft het slachtoffer met een mes met kracht in de borststreek gestoken, terwijl het slachtoffer geen andere wapens heeft gehanteerd dan zijn handen en vuisten. Daarnaast is de rechtbank van oordeel dat verdachte de mogelijkheid heeft gehad om zich aan de aanranding te onttrekken en dat hij dit ook had moeten doen. 2 weken geleden is het Openbaar Ministerie 8 jaar cel voor deerslag. Het vonnis van de rechtbank voelt 2 jaar leger uit. De rechtbank overweegt daartoe dat het slachtoffer de confrontatie met de verdachte heeft opgezocht. Hij verkeerde daarbij onder invloed van amfetamine, hetgeen kennelijk voor verdachte waarneembaar was. Daarnaast droeg hij zichtbare handboeien bij zich, schreeuwde hij om geld en heeft hij verdachte geslagen. Hoewel verdachtes handelen hierdoor niet kan worden gerechtvaardigd, weegt de rechtbank dit wel in zijn voordeel mee bij het bepalen van de strafmaat.